Voor Erwin Rob, eigenaar en directeur van de EVT, is het een zwarte dag. De kans dat hij na 1 februari nog varen kan is nou wel heel iets worden. Maar hij bleef strijdbaar, vooral omdat het controleorgaan Consumentenmarkt, ACM, in een brief grote vraagtekens zet bij de actie van de staatssecretaris. Er is een brief van gekomen, die heeft de staatssecretaris niet naar de Tweede Kamer gestuurd. Nou, dat is zeer kwalijk dat hij niet gestuurd is. Daarin staat dat de ACM zeer betwijfelt of de gang van zaken door de beugel kan. En ernstige bedenkingen heeft bij de maatregel die de staatssecretaris genomen heeft. Je zult denken dat je redelijk kans riekt binnen bij de rechter. Absoluut, ja. Het besluit van de Kamer wie juist net inriedig. De coalitiepartijen, VVD en Partij van de Arbeid, stiepje Mansveld. Ik al is het boek van de VVD nog net dicht. Nou, wat wij het wichtigste vinden, dat de eilanders en de ondernemers op de eilanden gewoon de goede dienstregeling hebben. En dat is het wichtigste uitgangspunt voor ons West. En op termijn willen we zeker naar marktwerking toe en onbesteding van de concessie. Bij de oppositie heerst het de onvrede. CDA-Kamerlid Sander de Rauwe vindt het beleid van Mansveld rommelig. En de SP is benauwd dat het voor de reizigers alleen nog maar duurder wordt. Voor burgemeester Bats van Skielge telt in het vaste plak het belang van de eilanders. Iedereen op de Schelling en Vlieland weet dat dit al heel lang speelt. Dat eigenlijk een soort van zwaard van Damocles boven ons hing van een echt verslechterde dienstregeling. Dat Doeksen daar ook een beroep op heeft gedaan van dit kan zo niet, want dan kunnen wij niet als een gezond bedrijf blijven varen. En nou ja, wat vanavond ook gezegd is, het is de minst slechte oplossing, maar wel in het belang van de inwoners van Vlieland en de Schelling.